Hensel. Schmeckerite barusan. En wij rennen. Jullie hadden ballen. En wat komt zo hier dwaan? Het is nergens erin gegaan. Net zo. En wat had ik hobby's? Ja, Wat ben dat? kinderrieden. Hinderrieden die niet in is hobby? Ja, Ja? En dat is dat een soort? ja, En dit is een squalata. ja. Welke squalen? Beginnen En die wou groep 6. in 4. Groep 4. Ja, ik heb nog wat meer over jezelf vertellen. Voor de kinderen had ik kinderen een naam. Ja, ik ga zelf een 10. En stel maar niet, stel maar simpel hoor. En hoe heet die hinder? Rosa, Rosa, en hoe oud is Rosa? Ove, Alve, en hoe oud bist du? ik, Ja. 8. Du bist 8. Ja, Dus Rosa is ouder dan jij? ja. Oeh, Nu en gaat Rosa het grappig. Fabian. Uba, uba, badilene manza fuga.